Nee, dat heb ik even niet meer gereden. Auto's genoeg voor de deur. Waar ze oet. Goedemiddag. Goedemiddag. Je lijkt helemaal niet te schrikken van ons. Nee, ik zag jullie net al. Oké. Dus koffie pakken. Kennen we Limburgs praten of... Kan het een beetje verstaan, ja. Oké. Nou, dan houden we het in het Nederlands als Ja, je het dat niet weet ik. terugkletst. Is die auto van jou? Ja, die is van ons, ja. Heeft hij een... die heeft al even niet meer gereden, hè? Nee, al de hele tijd niet meer, nee. Maar heb jij erin gereden? Of iemand Nee, anders? nee, die hebben we echt zo gekocht en zo neergezet, eigenlijk. Dus, Oh, ik dacht daar zit een verhaal aan vast met de Go for Africa en... Nee, dat is van mijn vader een goed doel waar hij voorzitter van is. Dus, Is die thuis? nee, die Niet? is toevallig net naar Afrika toe vertrokken, 2 dagen terug. Oké. Ja. Nou, dat vind ik wel een interessant verhaal. Oké. Wat doet hij precies dan in Afrika? Daar eigenlijk scholen helpen met leraren daar ook beter op te leiden, zodat de kinderen daar ook een toekomst krijgen. Wat goed. Ja. En dat is zijn werk? Nee, hij is dan ook nog leraar bij Visa. Wat voor les geeft hij? Autotechniek. Ah! Ja, precies. En het hele doel gaat dan eigenlijk over dat ze met auto's vanuit hier vertrekken naar Afrika toe en ze daar dan ook uiteindelijk schenken aan de scholen. Als schenken? Ja. Ik heb wel eens gehoord dat er ook van die rallies naar Afrika zijn en dan worden de auto's daar verkocht. En dat geld gaat dan ook naar een goed doel. Ja, dat gebeurt heel af en toe ook. Als ze inderdaad gewoon te veel auto's hebben of zo, dan verkopen ze die ook daar. En dan gaat het dan weer op dit moment voor een nieuwe school die ze aan het opbouwen zijn. Oké. Ja. Goh, ik zou hem graag eens ontmoeten, maar hij is er dus niet. Helaas, ja, slechte timing. In welk land zit hij nu? In Gambia. In Gambia. Ja. En zit hij vooral in Gambia of doet hij dat eigenlijk door heel Afrika? Gambia en Senegal eigenlijk alleen. En waarom is hij daarmee begonnen? Dat zou ik eigenlijk oprecht niet weten, heb ik me ook nooit gevraagd. Niet? Nee, hij vond het uiteindelijk gewoon een goed doel. Ja, ik bedoel, zo'n reis maken naar helemaal naar Afrika toe met een autootje, dat is niet niks. En hij wou die challenge gewoon aangaan. En ja, uiteindelijk is dat geloof ik gewoon bij hem gebleven. En omdat hij het zo top vond. En ja, is hij daar bij het bestuur gegaan. Gaaf man. En hoeveel jaar doet hij dat al? Ja, sowieso meer dan 6 jaar denk ik. Nu al. Ja, het is nu mijn vakantie, dus dan hoeft hij niet voor de klas te staan. Nee, precies. En gaat hij alleen of gaat Nee, je met- moeder mee? Nee. Meestal hij en ja, gewoon iedereen die zich aanmeldt en andere leraren die zich aanmelden. Want dit is uiteindelijk ook gewoon een stageplek voor leerlingen die daar inderdaad werk gaan doen. Ook van Vista? Ja, eigenlijk van heel Nederland kunnen zich hiervoor aanmelden. Leuk. En dat heet ook Go for Africa. Ja, Team Go for Africa. Ja. Goh. Dat DAFje, Ja. heeft je vader iets met DAFjes? Nee, voornamelijk met Mercedes eigenlijk. Oh. Dus, Oh, dat is een redelijk verschil. Ja. Maar dit vond hij leuk om dat in de tuin te zetten. ja, zeker. Het was altijd een soort droom. Eerst was het eigenlijk om achterom te zetten en er eigenlijk een barbecue voor in te bouwen. Maar ja, dat ging wat moeilijker. Dus ja, toen hadden we dit plan uiteindelijk bedacht om het zo te gaan doen. En wat doe als jij? decoratie. Ik ben een technicus engineer. Heb ik opleiding voor gedaan, net afgerond. Net afgerond. Ja, En nu in between dingetjes. op zoek naar werk. Ben je dat nou? Moet je op zoek gaan naar werk als je een technical engineer bent? Nou ja, dan kijkt er dus heel veel zo vrij rond. Maar ja, je wilt toch even leuk werk hebben en toch even je echt je plek vinden. Dus Wat zou je graag willen? ja, liefst iets in de manier van werkvoorbereiding en planning uiteindelijk gaan doen. Dus niet zozeer met je handen werken, maar... Ja, liefst een combinatie. En ik hoop dat daar dan een combinatie kan vinden in beide. Dus nog steeds op de werkvloer te zitten en ook deels op kantoor. Oké.
lijkt me alsof je daar al goed over hebt nagedacht. Heb je al gesolliciteerd? Nee, nog niet echt. Okay. Ik heb nu een paar klaarstaan om eruit te sturen, maar nog niet. Oké. Hey, en waar heb je die opleiding gedaan? Ook bij het Vista College, ook wel een vader les gehad. Heb je van je vader les gehad? Nee, dat doe ik net niet. Okay. Hij doet echt autotechniek, dus nee, dat doe ik net niet gelukkig. En hoe lang is die studie? 4 jaar? Ja, 4 jaar. Hoe oud ben je nu? 24. 24. En dan neem ik aan dat jij ook stages hebt gehad. Ja. Waar? Bij Jan Sameraads heb ik voornamelijk eigenlijk stage gelopen. Dat werkt voor Is dat een bouwbedrijf of wat doen die? Is voor Fairplay Casino regelen ze alles. Oké. En wat was jouw taak dan? Behalve koffie zetten? Nee, ik heb daar eigenlijk voornamelijk allemaal handgereedschappen en zo zitten controleren en testen. En daarnaast ook nog een klein project aan moeten doen om af te kunnen studeren. Oké. Hobby's? Ik ga veel poelen met vrienden en kaarten en ja, that's it. Chillen? Ja, in principe wel. Nou, geen sport? Nee, niet echt. Nee? Ik ben niet echt het hele sportieve type. Hey, en hoe groot is het gezin? Ik heb nog 2 broertjes. En ja, mijn vader dan samen met zijn vriendin. En ja, mijn moeder dan nog met zijn vriend. Met haar vriend. En waar woont je moeder? In Ubersberg. Oh, iets verder, ja. Dat is even de berg op en je bent precies 2 minuten. Oké. Hey, en je broertjes, hoeveel jonger zijn die dan jij? Mijn broertje is 23 en de ander is 19. Oké. Nog wel allemaal thuis? Ja. Zijn er helaas nu ook niet. Ik ben de enige hier. Nou, goed adres hier dan. Ja. Maar de vriendin van je vader, die woont ook hier inmiddels? Ja. En die is nou ook mee naar Afrika, dus die heeft ook de reis vorige keer meegemaakt. Ja. Ja. Oh, dus het is ook wel een heel klein beetje een vakantie? Ja, nu wel. Dus nou ging hij een halve week nog werken voor Go for Africa en daarna eigenlijk gewoon vakantie vieren. Okay. Dus even relaxen daar. Ja. Hey, is dit nou jouw geboortehuis ook? Ja. Dus voorheen woonden je vader en moeder hier. Zijn die allebei van hier? Nee, mijn vader is van Eikershoven en mijn moeder uit Kerkrade. Oké, nou ja, echte Limburgers dus. Ja, precies. Maar jij spreekt geen dialect? Nee. Ze spreken zelf ook vrijwel geen dialect. Niet? Dus ja, nooit geleerd. Ik bedoel, ja, ik kan het wel enigszins verstaan, maar ja. Voel je je wel Limburger dan? Ja, toch wel een beetje. Ja? Ja. En ben jij iemand jouw vader gaat regelmatig naar Afrika. Ben jij zelf ook wel iemand die van reizen houdt? Ja, toch wel een beetje. Ik bedoel, voor mij is het altijd meer de locatie dan de reis er naartoe maken. Daar hou ik gewoon echt niet van vliegen of lang in de auto zitten en zo. Nee, dat is echt niks voor mij. Niet? Maar ja, het liefst zou ik daar altijd gewoon gelijk willen zijn, maar in het algemeen, ja, ik vind het wel leuk. Wat is het mooiste land waar je geweest bent, tot nu toe? Ik denk toch echt Zwitserland, als ik eerlijk ben. Dat had wel echt een grote indruk. Heel veel open natuur en... Bergen? Ja, precies. Dus ja, super netjes. Echt een aanrader. Ja, het is een heel... Ja, ik ken Zwitserland ook wel een beetje. Het is inderdaad heel clean, hè? Het is heel precies. Schoon. Nee, daarom. Ja, je hebt gewoon zoveel natuur om je heen. Ik weet niet, je kan er echt goed tot rust komen, vond ik zelf. Dus je bent wel een beetje een natuurmens. Ja, dat zeker. Zou je dat kunnen combineren misschien met jouw werk dan ook? Ik heb inderdaad ook al flink zitten kijken naar milieu, techniek en al dat soort dingen, zoals zonnepanelen, om daar inderdaad werk te gaan zoeken. Om ja, natuurlijk daar toch nog een tandje mee te helpen om de natuur goed te houden. Ja. Zouden ze in Afrika niet heel veel zonnepanelen moeten neerzetten? Ja, maar ze zijn erg duur daar, dus het zou wel een gigantisch goed plan zijn. Hè? Ja, ik zou zeggen, laat een boot vol met zonnepanelen en vaar naar Afrika. Oh nee, je houdt niet van lang reizen. Nee, precies, laat maar zitten. Heb je een vriendin? Nee, helaas niet. Oké. Helaas niet. Wel gehad. Ook al een tijd geleden eigenlijk, dus. Oké. Niet op zoek. Nee. Moet gebeuren. Ik kan het zeggen. Of iemand moet interesse hebben. Ja, nee, het kan zijn dat als ze zich melden, dan mogen we ze doorverwijzen. Maar zeker. Leuke dames. Oké. Nou, ik heb laatst nog een mailtje gekregen van iemand die in het programma heeft gezeten en die zei ook, ja, na de uitzending hebben zich toch alweer wat mannen gemeld. Zo.
Ja. Dus hou je vast. Nou, ik hoop dat je een leuke baan vindt. Ja, zeker. Heel erg bedankt. En Ja. fijne vakantie. Ja, zeker. Nou ja, op dit moment is alles vakantie voor jou. Hè? Ja, eigenlijk wel, ja. Maar op snel aan de slag te kunnen. Wanneer ga je wel poelen? Misschien dit weekend nog.